eerste maten van een concert is het net of alle stress van je afvalt. Dat is zo enorm mooi. Zo prachtig, ik heb er geen idee van. Voor mij dan, hè? It was 20 years ago today. Such baby told a man to play. So many introduced to you. It makes no all these years. Such a numbers, nobody holds no man. Verschillende groepen mensen zien te bereiken met verschillende soorten muziek. Deze week spelen we bijvoorbeeld de Beatles. En ik verheug me nu al op de concerten. Het wordt heel leuk, denk ik. Ja. Ik ben Stefan Kirschbaum, ben sinds 4 jaar bij het Nederlands Orkest als slagwerker. En ik ben dan de vervangend paukenist. Dat betekent als de paukenist er niet is, dan speel ik pauken en anders speel ik slagwerk. Dat houdt alles in wat, ik zou bijna zeggen wat lawaai maakt. Maar ja, goed, de standaardinstrumenten bij de vroegromantische muziek, dat is een grote drom, bekkens, triangel en dan komt een kleine trom erbij. Dan wat xylofoon, klokkenspel. En bij nieuwere stukken heb je dan ook heel vaak dan van marimbafoon, vibrafoon en een heleboel gekke dingen. Als je nu een beetje populaire muziek doet, wat we nu doen met Beatles, dan heb je wel meer van die effectdingen zoals wind chimes of castagnetten, gewoon dat soort dingen. Ik wil eigenlijk de paukenmuziek van die opera-programma. Heb je dat al? Ja, ik heb het nog niet allemaal compleet. Die degene tenminste dat aanleveren. Ik een beetje weet wat de bedoeling is. Ja, moment. Dick Dijk, goedemiddag. Ik ben even op kantoor om gewoon te kijken wat er voor muziek is. Je weet soms, het is wel handig om een beetje te weten wat de komende weken gaat gebeuren. Dus dat je die muziek dan hebt gezien, dan weet je, moet ik dat studeren, moet ik het niet studeren, van wat voor instrumenten heb ik nodig, hoeveel slagwerkers zijn erbij betrokken, die moet je dan allemaal regelen. En wat moet je echt studeren en daar moet je dan ook mee aan de slag. Ja, wat mij betreft neem je ze ook direct mee hoor, want dan ben ik er kwijt. Ja, zeker. Studeren is voor een slagwerker heel belangrijk, maar ja, het is natuurlijk, gaat met heel veel lawaai, dus het is niet zo makkelijk om een plek te hebben om te studeren. Dus ik kan niet thuis in mijn woonkamer 4 pauken neerzetten en daar studeren. Dus ik ben wel afhankelijk van de onsupport dat ik hier kan studeren. All you need is love, whippy-dee-dee-dee. Ik ben Justine Gerritsen en ik speel eerste hobo. Ik ben getrouwd met Rob. Hij. En we hebben samen 3 kinderen. Ik ben Rob van der Vlucht. Ik speel eerste klarinet. En sinds 1,5 jaar dus weer samen met mijn vrouw Justine. We hebben elkaar ooit leren kennen eind jaren 80. Toen heette het nog het Noordelijk Philharmonisch Orkest. Het orkest hier in Groningen. Justine werd daar aangenomen in 86, ik ook. Justine vertrok in 89, toen het Noordelijk Philharmonisch fuseerde met het Frieske Orkest. En het Noord-Nederlands Orkest ontstond.
1989, dat is nu dus 22 jaar geleden. 20 jaar lang heeft Justine bij de radio gespeeld. En sinds 1,5 jaar weer bij ons in Groningen. De vraag die je ook vaak krijgt als mensen weten dat wij een echtpaar zijn en hobo en klarinet spelen. Oh, dan spelen jullie thuis ook wel heel veel samen, zeker? Duetjes, dat doen we dus nooit. Nee. Gewoon nooit. Nooit. Nee, dat gebeurt niet. Nee, dat is misschien wel het gekke als je inderdaad van je liefhebberij je vak maakt. Het wordt gewoon een vak, het wordt gewoon je werk. Laatst hebben we weer een stukje Peer Gynt gedaan. En dan moet er op een heel simpel, mooi melodietje, alsof het gezongen werd, spelen. Ja, dat kan hij als geen ander, vind ik. Ja, nee, dat meen ik echt. Want hij op dat moment... Ja, maar dat doe jij. Op dat moment verzin je dat. Doe je het hoe je het moet doen. En ik ben veel meer... hoe doe ik dat? En hoe ga ik dat... misschien ook wel een soort natuurlijke speler, maar anders dan jij. Wat ik het meest in haar bewonder, dat is ja, de ongelooflijke toewijding, ongeacht het soort stuk, om het gewoon altijd per se zo goed mogelijk te willen doen. Altijd zo goed mogelijk beslagen ten ijs te komen. Fijne motoriek nodig en je moet gewoon jouw spieren opbouwen. En daarvoor moet je gewoon studeren. Op wat voor een manier je dat doet, dat maakt er niet zoveel uit. En ik was nu wel een beetje klaar met gewoon elke dag een half uurtje. Dus nou ja, ik begon nu een jaar geleden weer drumles te nemen. En dat nou ja, is voor mij een heel leuke manier om even af te reageren, gewoon een beetje los te gaan en daarbij ook gewoon fit te blijven om te kunnen spelen. En het hangt natuurlijk altijd een beetje van de hardheid van het hout af. Als het hout droog is, dan zit hij altijd los. Hè? Dus je moet eigenlijk altijd eerst even dat je weet dat hij nat is. Nou, dan zorg je dat die koperdraadjes in ieder geval op de plek zitten waar je ze wil hebben. Ja. En dat is de startpositie. Nou, ik geef op het conservatorium les hier in Groningen, Hans Hogeschool. En ik geef zeg maar 1 keer in de maand, 1 keer in de 6 weken... geef ik rietenles, want bij die hobo heb je rieten die je zelf moet maken. En dat is echt een ambacht naast het musiceren, dat je echt behoorlijk onder de knie moet krijgen. Ik draai hem eigenlijk ook altijd even op, omdat hij toch meestal in machines niet altijd helemaal... Ja, je kan bijna zeggen dat het 80% is van je spel, dat je op je goede rieten speelt. Op de rieten waar jij op kan spelen, daar moet je, het is heel persoonlijk. Je moet het dus echt daarom ook zelf doen. Je kan ze kopen, maar dat is dan meestal toch net even anders dan dat je zou willen. Dus dat ben ik aan het leren. Ja, dat klopt, ja. Ze zijn heel gretig en bijna ongeduldig dat ze het willen kunnen. Maar ze moeten uurtjes gaan maken in het ambacht rieten leren snijden. Voordat je hem opwindt heb je hem al een beetje... Ja, dan doe je hem nog een keer en dan trek je ze even goed, dat hij even lekker rond... En als je het gevoel hebt van nou, dat ligt mooi rond, dan kan je hem eraf halen. De touw gaat nu al los, zie je wat?
Een goed knoopje maken. Nee, dat valt er mee. Oh, nee hoor, is goed. Zie je? Ja, kan nog iets meer, toch? Ja, dit is al goed hoor. Het zijn altijd hele gezellige lessen. Maar het kost zoveel tijd en aandacht dat je voordat je het weet ben je 3 uur verder en dan heb je nog niet eens 1 rietje. Dus het is eigenlijk flink doorwerken altijd. Nou, dit is dus vers van de pers, zeg maar. En waarschijnlijk is dat nog... ik hoop dat er überhaupt geluid uitkomt. Eerst maar eens even kijken. Nou, ik zit voornamelijk op het ogenblik met Nadine Bults te spelen in het orkest. Die speelt tweede oboe naast mij. En wat ik zo leuk vind om met haar te spelen is dat we spelen op dezelfde materiaalrieten. Die maken we meestal ook eigenlijk een beetje samen. Zodat we zoveel mogelijk streven naar één soort geluid. Wat goed mengt samen. En dat gaat met haar echt zeer plezierig. We vinden het heel fijn om met elkaar te spelen. Het is ontzettend belangrijk in een orkest. Dat degene die echt direct naast je zit, uit je eigen groep... dat je daar prettig mee kan spelen. Van de eerste maandag dat ik hier in het orkest was maandag gewoon voetballen. En volgens mij is dat al sinds 350 jaar zo. Nee, maar wel 50 jaar of zo. En ja, hartstikke leuk. Ik heb nog geen schoenen aan! Wie doet daar aan mee? Dat is Arne de tubist. Dat is mijn slagwerkcollega Menno. Dan zijn 2 contrabasspelers, George en Sven. Lubertus heeft nu 2 keer meegedaan, de trompetist. En het wisselt ook een beetje. Dave, de trombonist, doet mee. En nog soms wat mensen van buiten. Oh jongens! Ja, in dit geval waren er nog Chris Segers en Hans Leenders mee. Die doen deze week mee en dan vragen we gewoon, hebben jullie zin om mee te doen? Nou ja, dat vinden ze ook leuk. Gewoon even, kun je ook wel een beetje op een andere manier kennis maken met die mensen. Met wat ga je heen? Ja, maar zo loop je niet in die ruimte gewoon. Ik heb ook het gevoel dat dingen die je in het orkest beleeft, dat dan bij het voetballen ook weer terugziet. Van zo hoe mensen met elkaar omgaan of zo. Nou ja, ik kan bijvoorbeeld ook echt zo kwaad worden als ik aan het voetballen ben. Maar ja, daar kan ik dan echt al mijn agressie of frustratie kwijt. Dat spijt me soms een beetje voor mijn collega's. Maar ja, goed. Ik kan niet zo goed zitten, dus ik ben actief altijd in de tuin. Ik hou ervan om altijd in die tuin bezig te zijn. Een grote moestuin en bloementuin. En ik ben eigenlijk vrije uurtjes vaak daar wel te vinden. Ik wil een beetje een mooie wilde tuin. Maar een wilde tuin die lijkt altijd alsof je daar minder aan hoeft te doen. Maar dat is meestal eigenlijk juist niet zo. Ik ben niet iemand die constant netjes om de struikjes heen schoffelt. Kijk juist wat er weg moet en wat eventueel in de hand gehouden moet worden... en wat gewoon mag gaan groeien. En dat is mijn lol. Ik ben nu bezig met het maken van een nieuwe slaapkamer... achter een studeerkamer die ook net helemaal is opgeknapt. En die slaapkamer is echt helemaal nieuw. Gewoon vanaf de betonvloer is alles nieuw opgetrokken. Ja, en dan komt het bekleden, zeg maar. Veel hout, vloeren, plafonds. Het schilderen, het schuren, noem maar op. Maar goed, ik heb er lol in. En zolang ik er nog lol in heb, blijf ik ermee doorgaan. Volgens mij moet het ook nooit afkomen, hoor. Want, jawel, die slaapkamer komt natuurlijk wel een keer af. Die slaapkamer wel. Maar... En eigenlijk moet die nu binnen 3 weken een keer af. Ik weet wel dat als ik een klarinet uitpak en iemand zet noten voor mijn neus... dat ik dat gewoon kan spelen. Is het niet de eerste keer, dan toch wel de 3e keer. En dat heb ik met dit nog steeds niet. Ik zit soms tegen iets aan te kijken en denk ja, hoe ga ik dit nou weer eens oplossen? En dan, ja, dat is gewoon leuk om over na te denken. En uiteindelijk komt er natuurlijk altijd iets uit. En misschien vind ik het ook wel leuk dat ik het zelf doe. Ook als het klaar is en niet helemaal perfect.
Dan heb ik toch de lol dat ik het zelf gedaan heb. Help ik u even? Ja. Ik ben Peter Groeneveld en ik ben vrijwilliger bij de Vrienden van het Noord-Nederlands Orkest. De Vrienden van het Noord-Nederlands Orkest, u moet dat gewoon zien als een supportersclub. Bij een voetbalclub heb je ook supporters. Dit zijn dus supporters die ieder jaar daar een klein bedrag voor over hebben om het orkest te steunen. Want het geld wat het allemaal opbrengt, het overgrote deel gaat weer naar het orkest. Ja? Wat is dit nu? Ja, want er zijn heel veel mensen die houden van klassieke muziek. En door de jaren heen is dit orkest zo goed geworden. En dan krijgt u ook vanavond nog speciaal 2 kaarten gratis voor een concert naar keuze. En dat kost 25 euro. per jaar? Per jaar, ja. En u weet wat u vanavond betaald hebt, hè? Ja, dat weet ik. Oké. Nou, aan de ene kant is het prachtig om dit werk te doen, want je hebt altijd te maken met vriendelijke mensen. En het streelt een beetje je ego dat het weer gebeurt. Ja, dat je weer mensen over de streep hebt kunnen trekken. Dat is net als mensen die dus als je op de markt staat. Ieder jaar beginnen wij het seizoen met een soort crossover programma. En na Pink Floyd en Queen vanavond dus de Beatles. Soms vraagt men wel eens aan het NNO, waarom doen jullie crossover? Dat is eigenlijk een rare vraag. Want wellicht is het in Nederland nog niet helemaal vanzelfsprekend. Maar in het buitenland, neem in Engeland of in Amerika, zijn er zeer vele grote artiesten en kunstenaars die crossover spelen. En op zich zijn we natuurlijk ontzettend blij dat hier ander publiek komt. En ja, het zou natuurlijk ook heel mooi zijn als er een klein segment ook gaan straks naar de symfonieën van Mahler of van Bruckner. Ja, dan wordt het wel stressig. Ja. Ben niet mee. En dan je setlist is omgedraaid. Ik vind de muziek super en ik vond het gewoon leuk om met de muziek los te gaan. Als jij begint met de tamboerijn te klappen, dan doen die mensen gewoon mee. En dat is gewoon fantastisch om te zien dat je zo'n invloed op het publiek heeft. Dat vind ik, nou ja, dat is eigenlijk dat, hoe zo je muzikant bent, voor mij. I think all of us would understand when you do things as a child, they really stick in your mind.
kan niet zeggen wat is mijn favoriete muziek, want het is altijd die muziek wat ik speel. Moomba.